Het waar knapte je het staar gewoon wat op. Het waar droeger, want het begon van de morgen met flink wat rein. Ja, en dan de komende dagen die staan in het teken van jestwaar. Vooral begin takkenbieken wordt het compleet jest. En ik tiege wierd. Maar morgen wordt wel een dag waarop we er nog wel even op uit kunnen. Ik ben morgen nog wel aardig positief. Joen en vannacht. Flink opklarings. Joen, ik nog kon eens op wat zinnen. Vannacht opklarings. Joen kon eens op een enkele bui. Vannacht nog droeg. En vannacht temperaturen tussen de 10 en de 13 graden. Vierders vannacht een noord-noordwestenwind. In het kustwaardgebied wordt die krachtig, 4,6. Maar verder op de provincie houdt hem wat meer del. Dan morgen dag. Ik zei het al, een dag om er nog wel even op uit te gaan. Want we gaan morgen zinnen, redelijk wat zinnen, staan gewoon bij in de loftwol. En dan letter in de middag of in de noontijd het ruimwetter en dan komen ze op buien in het waardgebied met tonger. En de temperaturen morgen dag 16 graden. Het is dus het grootste pad van hoe dag gewoon droeg. En de wind, die helpt wel aan. Het hut krijgt s'avonds zon uit het westen en het zuidwesten waait. En dus terug naar de joentijd en de nacht, dan wordt het meer waar. Rein, flink wat rein, buiig. En dan terug naar het fruitsjoch. Manje, buien, maar kon ze op tonger hagel en mistippen. Daartussen terug nog eens even wat zinnen. En de temperatuur maar 14 graden. En de wind, hut, ja, die komt uit het westen en het zuidwesten waait. Zetten we terug naar Tiesje, petien rein, flink wat rein. Soms maar een buiig karakter. Weer 14 graden. Een hudde onstwarmige wind, compleet jest. Maar op Waasje komt het al je wat bij. Op Waasje wat meer zinnen, wat minder buien, temperatuur 15 graden en een minder sterke wind. En het kan nou in Waasje best nog wel een aantal dagen nog wel wat beter worden. Dus ik ben net negatief. We moeten, man je maar weer even in het Waasje.